Wij zijn een dierentuin en met de dierentuin willen wij verhalen vertellen over de dieren in de natuur. Dus de dieren die wij in de dierentuin hebben zijn de ambassadeurs van hun soortgenoten in de natuur. We hebben natuurlijk al een hele mooie exotische collectie. We hebben ijsberen, nijlkrokodillen, zeeleeuwen, tapirs, noem het allemaal maar op. Maar we willen het ook eigenlijk iets dichter bij huis zoeken. Dus we waren al een hele tijd op zoek naar iets meer wat we kunnen vertellen over de lokale natuur. Ja, en toen kwam dit Waddenbelevingsmuseum op ons pad en dat viel eigenlijk zo mooi in elkaar dat we daar vol enthousiasme voor zijn gegaan. Nou, wij staan hier nu bij de getijdenbak. Dat is een afspiegeling van het ecosysteem in het Wad. Dus met een eb- en vloedsysteem, dat gaat de hele dag door. In het echte Wad is dat met een cyclus van 6 uur. 6 uur op, 6 uur af. Hier hebben we dat wat versneld, dus het gaat hier meerdere keren per dag eb en vloed worden. En je ziet nu dat het hoogwater is, het is nu vloed. Dus de dieren zijn nu ook actief, de mosseltjes staan open, de slakjes zijn in beweging. En straks gaat het weer eb worden en dan zie je hem weer leeglopen en dan zie je ook dat de dieren zich gaan verschuilen. En dat is ook wat ze in de natuur doen. En dan heb ik nog een grote bak achterin. Een hele grote, ja. Wat is dat correct voor bak? Wat moet daar maar gebeuren? Daar zijn we nu nog mee bezig. Je ziet al wel dat hij prachtig mooi helder water heeft. Daar hebben we afgelopen week 10.000 liter water in gepompt. En een heleboel kilo zout. Nou, dat moet de juiste verhouding krijgen. Op het moment dat die verhouding juist is, dan zullen ook de dieren die we hebben overgenomen uit Holwert, zullen hier naartoe komen. Dan gaan we hier een verhaal vertellen over wat het Wad nou eigenlijk is. Hoe dat werkt, maar ook wat de bedreigingen zijn. Zowel voor de dieren als voor de flora in het Waddengebied. Dus de kwetsbaarheid, denk bijvoorbeeld aan de MSC-ramp boven Ameland bijna 2 jaar geleden. Ja, dat heeft een gigantische impact op de Noordzee, maar ook direct en indirect op het Waddengebied. En wij vinden het wel een taak van ons om daar meer over te gaan vertellen. Dus een stukje bewustwording bij mensen. En hopelijk gaat dat leiden tot een stukje verandering in het gedrag. Dat vinden we altijd heel belangrijk met de verhalen die we vertellen. Wat kan jij doen? Ja, dat is eigenlijk wat er centraal staat en dat willen we hier ook mee gaan doen.